Leef vandaag. Wees vrij, wees blij. God is dichtbij. God is niet ver weg. Ook niet als je foute dingen doet. Er zijn kerken waar je misschien vaak hoort van, oeh, als je gezondigd hebt of dingen fout doet, weet je wel, oeh, dan vlucht God bij je weg. Oeh, ik had nooit verwacht dat mijn kind zou zondigen. Nou, ik ben maar een tijdje even uit zicht. En de Heilige Geest komt wel weer eens terug als het beter gaat. Zo werkt het niet. God is juist dichtbij als je hem nodig hebt en als het misgaat of misging. Dat is zo gaaf van God. Hij schrikt niet van je rotzooi. Hij is gekomen om je rotzooi met je op te ruimen. En je nieuw leven te geven. Kijken jullie wel eens op tegen andere gelovigen als je gelovig bent? Of niet? Dan sla ik het liedje over hoor. Dan doe ik... Dan slaat het ergens op. Dat is het alleen voor mezelf. Nee, maar dat je soms denkt van, oh, had ik maar iets meer van die en die, weet je wel? Of zouden anderen daar nou ook last van hebben, van die gedachten die ik heb? Dat ik zo weinig bid, of dat de Bijbel me niet trekt, of dat de kerk me niet trekt. Dat ik een haatliefde heb met het hele gebeuren. Nou, ik heb dat wel. En dan zie ik op zondag op televisie een fietsende dominee voorbij komen. Dan denk ik, hij vast niet. Nee, hij heeft dat niet. Hij is een superchristen. Of ik kom in Friesland in Drachten. Ik kom een hele blije Surinaamse dominee tegen. Die dan zegt, we zijn bij elkaar gekomen. Voor een geweldige ontmoeting. Dan denk ik, oh, is die man altijd blij. Ik bid wel eens, oh Heer, maak me wat meer als Arif. En net zo vrij als Orlando. De laatste tijd. Trouwens, had ik al gezegd dat Henk conservatorium heeft gedaan. Heb je dat gehoord? Ja, dat is echt waar, hè? Echt vijf vingers blind, hoor. Kan die, ja. Kan het ook met je neus, hè? Wauw. Nou, ik zou je niet nog meer vragen. Hier blijft het bij, ja. De laatste tijd heb ik mezelf weer flink onder de loep. Dat komt, ik lees trouw elke avond zo'n fijn motiverend boek. Geschreven door een man als ik, maar wel 10 stappen voor. Het maakt me stikjaloers als ik zijn woorden lees en hoor. Ik herken zijn situaties die hij levendig beschrijft. Maar het verschil is, tring tring, hij fietst verder nu. Terwijl ik worstelen bleef, oh, zie die brede glimlach op de kaft zijn tanden bloot. Ja, ik wil ook wel lachen, was ik maar zo devoot. Oh, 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 hey, hey. De laatste tijd ga ik weer stevig onder zelfkritiek gebukt. Ik had zoveel voorgenomen, bitter weinig is gelukt. De preek was overtuigend, de keuze was oprecht. Nou nou, deze keer wordt anders, dacht ik, nu lukt het me echt. Ik droom van een karakter, waar mijn God in wordt geëerd. Ik zie Martin Brand soms voor me, ja, als discipel reeds volleerd. Als een lichtpunt voor de mensen met een liefdevol gezicht. Ben ik in die dromen toch weer op mezelf gericht. Trots, niet goed, oh. Ik wil graag vol van wijsheid zijn. Beheerst en altijd vriendelijk zijn. Veel minder halfslachtig, veel meer genadig zijn. Ik wil gehoorzaam zijn, een rein, een goede zoon en buurman zijn. O Heer, Vader, ik vraag het nog een keer. Ik wil gewoon eens niet mezelf zijn. Oh, vanaf vandaag ga ik elke dag heel veel bidden. Ken je het? Of niet? Neem het dan niet eens meer voor. Dat is nog erger. Ja, dan ben je in een stadium verder gekomen. Ja. Of ik ga anderen dienen. Ja? Ik wil de minste zijn. Ik ga anderen dienen. Anderen gaan voor. Bij de kassa. Met de koekjes. Kies jij maar. Ik ga naar de samenkomst met een blij hart. Ik sla niet meer over. Ik slaap niet uit. Tuurlijk, hoe niet? Sleep. Ik heb het woord van God nodig. Ja. Ik moet. Ik moe. Ik ben zo moe. Soms kan ik niet geloven dat u mij nog accepteert. Dat u met mij geduldig bent, al gaat er veel verkeerd. Dat stap voor stap door jaren heen ik steeds meer groeien mag. Dat u van mij niet vraagt op te groeien in een dag.
Ik wil graag accepteren dat u echt genadig bent. Dat u mij innig lief heeft en mijn zwakste dagen kent. Oh, mag dit in me landen, dan zal ik voortaan nooit meer zo jaloers zijn. Op glimlachende mannen die in de visie staan. Kun je mee meedoen? Hey, dan gaan we Henk vragen of hij een solo wil spelen, ja? Maar dan moeten jullie het wel heel graag willen. Dan zeggen jullie, Henk, Kun je het doen? Henk, Wil je een solo spelen, Henk? Henk. Nou, hij is overtuigd, denk ik. Dankjewel, Henk.